belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Bij een urban feest in het WTC is zaterdagavond een man neergeschoten. Tijdens het feest trad onder meer Rich Kalas op. De man werd neergeschoten op de parkeerplaats van het WTC. Hij is naar het ziekenhuis gebracht. Later op de avond vond er een tweede schietpartij plaats. De politie kreeg rond 10:30 een melding dat er verschillende schoten waren gelost op een huis in de Albinastraat. En dat is het huis van de organisator van het urban feest. Dus terwijl het feest nog gaande was, is er geschoten op zijn huis. De politie doet nader onderzoek naar de incidenten. De vakbonden APVO, NAPB, STSK, SAP, Doen en Straf hebben de leden gevraagd morgenavond rond 8 uur 's avonds in Club Tichel bijeen te komen. Dan willen de vakbonden verschillende punten behandelen met de leden. Volgens Amado Vieltjes van vakbond SAP is er veel onzekerheid bij mensen die werkzaam zijn in de publieke sector. Daarbij gaat het onder meer over de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden, maar ook op vakantiegelden en de juridische positie van de werknemers. De partij MAN hield afgelopen zaterdag haar 35e statutair congres. Daarbij werd onder meer een nieuw bestuur gekozen. De voorzitter van het bestuur en daarmee voorzitter van de partij is Ironeti Kopra. Ze vervangt Yves Payos-Koop, die de afgelopen 4 jaar voorzitter van de partij was. Het bestuur van de partij MAN bestaat uit 10 personen. Naast Ironeti Kopra, die de voorzitter is oud-parlementario Jao Plet de secretaris van de Blauwe Partij. In de afgelopen week van 28 mei tot 3 juni zijn er 264 nieuwe coronagevallen op Curaçao geregistreerd. Daarmee zijn er op dit moment 264 positieve gevallen, waarvan 3 mensen in het ziekenhuis liggen. 1 persoon ligt op de intensive care. Het totaal aantal personen dat sinds het begin van de pandemie is overleden op Curaçao bedraagt nu 277. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como ta comini abo. De 5 dolfijnen in het Sea Aquarium op Curaçao die zijn verkocht aan Saoedi-Arabië mogen voorlopig niet het eiland af. Dat heeft het gerecht in eerste aanleg beslist. Het gebeurde in een kort geding dat was aangespannen door stichting Animal Rights tegen Sea Aquarium. De rechter verbiedt nu de uitvoer van de dolfijnen zolang er geen geldige en toereikende uitvoervergunning is afgegeven. Dit op straffen van een dwangsom van 200.000 gulden per dolfijn. De 40-jarige Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer heeft samen met zijn dubbelpartner Marcelo Arevalo uit El Salvador na een marathonwedstrijd de finale van Roland Garros gewonnen. De Nederlandse pers is lyrisch over de prestatie van de Curaçaoenaar. De Telegraaf schrijft dat hij fenomenaal serveerde op cruciale momenten. Royer won al in 2015 in het herendubbel de Wimbledon finale en in 2017 de US Open. Het Curaçaose voetbalteam heeft vrijdag de eerste wedstrijd in de CONCACAF Nations League verloren. Honduras won met 1-0 op Curaçao. Curaçao werd voor het eerst geleid door de nieuwe Nederlandse bondscoach Art Langeler. Vandaag is het team in Honduras en staat er een return match tegen Honduras op de agenda. Op 9 juni speelt Curaçao in Canada tegen het Canadese team. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.